Ik ben Kevin Buitenhuis, 11 jaar. Ik rijd 65 grote wielen bij de KNV en LMN. De LMN sta ik tweede. En bij de KNV heb ik een paar wedstrijden gemist, maar de zaak een beetje achterin, maar ik rijd rond de 11e plaats. We weten nog niet wat ik volgend jaar wil gaan rijden, 85 of 65. Like you say I should.